Is dat ding zo mooi? Ja, je had er nog nooit van te huren, jongen, met een eigen liedje. Dat noemen ze evolutie. Evolutie? Ja, ja. Uiteindelijk kunt er nog een helle. Och, nou echt hoor. Evolutie is langzaam, ja. Uiteindelijk. Werkt je? Ja. Zo met dit weer? Ja, lief jongen van de Zuid, namens de gemeente, geweldige gemeente Kerkroo, die pakweg voor een paar man een geweldige burgemeester hier kregen, mag ik u vertellen dat 4 jaar, en dat is ook met de als gouverneur, boven in Zuid-Afrika, dat hele Bouwkerkroo weer. Ja. Ja. In het kader van iets leven van Kerkroo in het team. Aha. Ja, kom maar. Ja, kom maar. Ja, kom maar naar buren. Kom op en weg. Ja, maar heel erg hoor. Ja, wat een keer. Ja, la. Hey. Ja, vinger joh. Ja? Ik sta misschien kent de Blauw Zuid een soort reservekorps werden van het regiment. Reservekorps? Ja, reservekorps. Oh. Niet meteen erbij, maar even. Even, probeer. Ja. Ja, moet er wel 5 man aan van het regiment. Weer om. Waar is ze? Weer vuren. En 5. Kom een keer, dat werd te hard. Regiment, reservetroepen, ja, hey. Oké. Hing er eens. Jongens, die 5 regimenten reserve. Hallo, we gaan opletten, kom.
opletten. Hey Hingerie, door. Ja. Met de naast door, hè? Ja. Geweldig. Zonder dat hij het overste met hoedstekenring en een uniform. En ik neem aan dat er de jongen doen een paar leuke exercitie-oefeningen. Ken dat? Dat kan gebeuren. Ja. Voorwaarts, mars! Knielen, knielen, Knielen. schutten vanuit de knielen. Je wist ja niet wat knielen is, kerel. Daar weet ik gek van. Pak geweer van schouder. Richten op helen. Richten op Op helen. helen ligt die zie op, joh. Richten op helen. Ja. Ik hoor, kerel. En dan knallen op helen. Schutten van helen, sta op. Ja, geweldig. Geweldig, jongens. Kan je eruit? Fantastisch. Oh, stop maar. Ja, dank je. Dank je even voor kleden. Doe even aan, 5 man. En 2, 3, kom. Ja, oh nee, dat best wel vaker dragen, man. Kom, voor kleden u even aan. Ja. Dan moet het even kijken. We hebben nog een reserveregiment te werden. Oh nee, dat best wel niet weer. Reserveregiment, kom maar. Ja. Ik trek me terug, hoor. Ja! Hey! En petje! Ja, nog eens even, ja! Kom maar! Ja, lekker wanneer! Zie dat zij ook gaan, nu zitten ze vroeg. Graag worden ze spier. Nu zitten ze vroeg. Dat wat hier wel in je start is, hij 5 dagen vastgelopen, ik keer het voor. Stel 4 of 5 zelf van 11 naar 1 en dan is 5 dagen vastgelopen, ik keer het voor bij deze gestart. En dan zou eigenlijk de nodige confetti moeten komen. Maar ja, dan werd het een beetje moeilijk. Maar we hebben met alles. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hallo! Hallo! Heerlijk, hallo! Hoi. Alarm. Alarm. Woo!